Welkom op Fem. Deze week ga ik aftrappen met de eerste echte officiële Fem Zomerweek. En we gaan dus de hele week video's maken die te maken hebben met de zomer. En nu ga ik vandaag aftrappen met mijn dagelijkse zomerroutine, qua make-up dan vooral. En dit is een beetje wat ik graag draag in de zomer. Toch wel een mooi fijn zomerskleurtje op de lippen. Niet al te fel, want ik wil het wel gewoon natural en dagelijks, noem je dat? Geschikt voor een dagelijkse look zeg maar houden. En dit is een beetje wat ik draag overdag. Een beetje kleur op de lippen inderdaad, toch wel een flinke glow op de wangen, maar de ogen nog vrij natuurlijk gehouden. Wel een mooie wing, daar kan ik gewoon niet zonder. Dat, hoe dan ook, wat ik ook op mijn gezicht smeer, die wing moet er altijd zijn. Dus het is een beetje wat ik draag. En wenkbrauw natuurlijk wel gewoon gedaan. En dit is een beetje wat ik draag in de zomer. Dus mocht je benieuwd zijn hoe ik mijn dagelijkse zomerlook creëer, blijf dan vooral kijken. Nou, de afgelopen dagen heb ik het redelijk laat gemaakt, dus een goed concealer palette is wel op zijn plaats. En ik gebruik hier het Complete Coverage Concealer Palette van e.l.f. En voor de oogschaduwbasis van vandaag heb ik gekozen voor deze paintpot van MAC. En dit is Painterly Paintpot. En hiermee kun je ook meteen mooi alle adertjes een beetje vervagen. Hier zie je mijn L'Oreal True Match Foundation, die helaas bijna op is. Dit is trouwens de kleur C2. En ik vind dit echt de fijnste foundation ooit. Je voelt hem absoluut niet zitten, terwijl hij wel echt de hele dag mooi goed op zijn plek blijft zitten. En ook goed dekkend is, maar toch gewoon heel erg fijn uitsmeert. Echt een grote aanrader. En om het uit te smeren gebruik ik een kabuki kwast van Sigma. Het is een synthetische kwast. Vind ik fijner dan bijvoorbeeld dierenharen of iets in die richting. Qua poeder wil ik het eigenlijk vrij licht houden. En dat doe ik met deze poeder van Kiko. Dit is de Soft Light Powder in kleur 02. Deze is heerlijk licht en die voel je ook inderdaad niet zitten. Mijn wenkbrauwen zijn door alle foundation wel een beetje verdwenen nu, dus die ga ik even terugbrengen. En ik gebruik hiervoor een oogschaduw van MAC en dit is de kleur Copper Plate. Een beetje een koele, bruinachtige kleur, een beetje grijzig zelfs. En deze matcht echt perfect met mijn wenkbrauwen. Dus deze ga ik een beetje subtiel aanbrengen. En je kan het gewoon doen zoals je zelf fijn vindt. Ik probeer altijd een beetje kleine stukjes te maken. Kleine streepjes eigenlijk. Dat geeft het meest natuurlijke effect. En ja, natuurlijk, mijn concealer palette van e.l.f. nogmaals. Ga ik aanbrengen met een kwastje van Paula's Choice. En hiermee ga ik het uiteinde een beetje strakker maken. Voor het highlighten van de wenkbrauwen ga ik vandaag voor Pale Pebble van Max Factor. Hele mooie highlighterkleur. En deze bevat ook een beetje een zijdeglans. Waardoor je dus automatisch ook je wenkbrauwen meelift eigenlijk. Ziet er echt heel mooi uit. Deze ga ik ook aan de binnenkant van mijn ogen gebruiken. Dus in de binnenste ooghoeken. Niet aan de binnenkant van mijn ogen, gewoon de binnenste ooghoeken. En voor eyeliner ga ik voor de Liquid Liner in Waterproof van Catrice. En zo zie je ook hoe ik mijn eyeliner aanbreng. Er is een streepje, die trek ik door. Uiteindelijk krijg je een leeg driehoekje en die ga ik invullen. Ja, je moet het maar even bekijken. En vooral heel veel oefenen, mocht je echt beginnen met eyeliner. Had ik in het begin ook. In het begin ziet het er niet uit, maar na al die jaren oefenen kun je het eigenlijk binnen 5 seconden. Voor mascara ga ik voor de MECCA Volume Mascara van Makeup Academy. En van hetzelfde merk gebruik ik vandaag ook de bronzer. En ik gebruik vandaag kleur nummer 3. En deze breng ik aan op de jukbeenderen, op de slapen en een beetje onder mijn kaaklijn. En voor blush ga ik voor deze beauty. Dit is Heather Silk, een blush van Calvin Klein. Deze is wel extreem gepigmenteerd, dus pas er een beetje mee op. Mijn tip is dus ook om een beetje op te bouwen. In plaats van rechtstreeks bam roze op je gezicht smeren. En dan is het alweer tijd voor misschien wel het mooiste product van vandaag. Dit is mijn Minimalized Skin Finish van MAC in de kleur Soft & Gentle. En ik ben echt verslaafd aan dit product. Ik vind het zo mooi. Ik krijg echt een hele mooie glans van. Ja, bam, ja. Mijn lippen ga ik afdeppen met het restje foundation wat nog op mijn kwast zat. En dan is het tijd voor de lipgloss. Dit is I Love Pink van Essence. En dit is een XXXL Long Lasting Lip Gloss. Hele mooie zomerse roze kleur. En dan ben je klaar. Dit is mijn zomerlook voor de zomer van 2014. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.